Ik ben Christina Wessels en ik werk op een zorgboerderij. En daar lees ik veel voor tegenwoordig uit dit boekje. Misschien kennen jullie dat wel. Dat gaat over de natuur. En in die zorgboerderij hebben we een hele mooie plek aan de rand van de stad. Er zijn ook veel ouderen in mijn groep en we nemen vaak afscheid. En Anna Enquist heeft in dit boekje over de natuur een mooi gedicht gemaakt over de oogst. Na de zomer. En pas hadden we weer heel veel afscheid. En ik heb dat gedichtje van haar geleend om afscheidsgedichten te vertellen aan iemand die afscheid nam. Toen heb ik het een beetje aangepast. En van lieverlee ontstond een heel verhaal. Ik ben bang, blij met je woorden van doe het toch maar. Afscheid. De zomer is weer voorbij. Zandbijen zoemen de herfst in van bloem naar bloem. Koolwitjes en een dagpauwoog fladderen rond de paarse pluimen van de vlinderstruik. Dit is warme aarde, zei de tuinman, in dit voorjaar vol verborgen leven. Verstoor het niet, die harmonie. Ruik de geur van salvia en roze roos. Van lavas en salie, tijm en de rozemarijn. Zie de weelderige bloemen. Dahlia's en cosmea, zinnia en verbena. Oost-Indische kers en rudbeckia. Die wortels gretig drinken uit de rijke bodem, vol leven. Onder de struiken ontdekken we nog twee courgettes. En de dikke oranje tomaten leggen we in het donker om roder te worden. Druppels glinsteren op het behaarde kelkblad van vrouwenmantel. Daaronder hangen webben van de hangmatspin. Dan wandelen we het bos in, waar je zo blij wordt. Kijk omhoog, langs grijsgroene stammen die hoog vertakken met een groen borduursel tegen de blauwe lucht. Plots waait de wind om ons heen en bruine blaadjes dwarrelen neer. We voelen hoe diep van binnen gemis ons gaat omwoelen. We lopen terug, gaan zitten aan een gedekte tafel met een kopje thee. Eet nu deze vruchtentaart met room, want wij vieren met elkaar een bitterzoet afscheid.